In dit filmpje leer je hoe je bij het zoeken in zoeksystemen woorden met elkaar kunt combineren. We leren je universele principes aan die je in de meeste systemen kunt gebruiken. We gebruiken als onderwerp vakantie omdat iedereen zich daar iets bij kan voorstellen. Stel je wilt met vakantie en zoekt informatie op internet. Je gaat naar Google en typt in vakantie. Dan krijg je zo'n 45 miljoen resultaten. Als je die allemaal wilt bekijken is je vakantie alweer om. Hoe voorkom je dit nu? Allereerst zijn er een aantal succesfactoren om rekening mee te houden. Voordat je ergens naar gaat zoeken, moet je weten wat de grenzen van je onderwerp zijn. In dit geval vakantie. Het blijkt dat je naar Italië wilt. Als accommodatie zoek je een vakantiehuisje. Daarnaast beperk je het onderwerp op tijd, wanneer ga je, op doelgroep, wie gaat er mee en kies je een accent, wat gaan we doen. Daarnaast bedenk je zoveel mogelijk zoekwoorden. Je begint met de kernwoorden uit je zoekvraag. Welke vakantiehuisjes voor 4 personen in Italië aan zee zijn in juli beschikbaar? Bij elk kernwoord zoek je naar synoniemen en aanverwante woorden. Denk ook aan vakjargon, Engelstalige termen en dan van al die termen enkelvoud, meervoud en verkleinwoorden. Je weet wat je in het gekozen zoeksysteem zou kunnen vinden en met welke taal je daarin kunt zoeken. Neem bijvoorbeeld het zoeksysteem Lucas van de HU. Als je daarin gaat zoeken, dan moet je weten dat je hierin met name Engelstalige wetenschappelijke artikelen kunt vinden. Ten slotte weet je welke zoektechnieken je in het zoeksysteem kunt gebruiken. Die informatie vind je meestal onder een vraagtekentje of onder dit soort knoppen. Je weet nu wat de succesfactoren zijn, maar hoe werkt het nu verder? Elk zoeksysteem heeft minimaal 1 zoekbalk waarmee je kunt zoeken. Deze manier van zoeken heet eenvoudig zoeken. De meeste zoeksystemen vertalen jouw vraag in vakantiehuisje en Italië en geven je nu alle pagina's waarop beide woorden voorkomen. De woorden kunnen in eenzelfde zin staan, maar ook ver uit elkaar. Je weet dus niet 100% zeker dat het om vakantiehuisjes in Italië gaat, maar de kans is wel groot. Er zijn ook systemen die alleen resultaten geven waarbij de woorden enkele woorden uit elkaar staan. De machine combineert de woorden dan met neer. Kijk daarom eerst bij de knop met help, dan weet je wat de machine gaat doen. Soms wil je zelf de zoektermen combineren. Dan is het handig om met uitgebreid zoeken te werken. Bij uitgebreid of geavanceerd zoeken typ je je zoektermen in verschillende balken die je met een logische functie combineert. Zo kan je beter sturen op de uitkomst van je zoekactie. De zoekbalken worden standaard gecombineerd met AND en werken dus zoals in het vorige voorbeeld. Maar je kunt zelf AND veranderen in neer, or of not. AND en neer ken je nu. Or kun je goed gebruiken als je zoekwoorden hebt die ongeveer hetzelfde betekenen, dus bij vakjargon of synoniemen. In ons voorbeeld combineren we Italië en vakantiehuisje met AND en voegen de woorden appartement en chalet toe met or ertussen. Het zoeksysteem geeft je nu alle pagina's waarop het woord Italië voorkomt met 1 of meer van de 3 woorden vakantiehuisje, appartement of chalet. Als je een zoekwoord met not toevoegt, dan wil je dat dit woord juist niet op de pagina voorkomt. Zo wil je op vakantie duiken, maar niet snorkelen. Toch krijg je daar steeds resultaten over. Als je daarvan af wilt, gebruik je not. Met not moet je een beetje oppassen, want je kunt ook soms gewenste informatie erdoor missen. Zoek je een woord dat eigenlijk uit 2 woorden bestaat, gebruik dan als het kan niet AND, maar aanhalingstekens. Als je privézwembad tussen aanhalingstekens invoert, zoekt het systeem naar pagina's waarop deze woorden in de exacte volgorde naast elkaar staan. Je hebt nu kennis gemaakt met de belangrijkste principes om zoekwoorden te combineren. Je kunt wat je hier geleerd hebt toepassen in zoekmachines zoals Google en Lucas, in databanken en in catalogie. Je vindt de belangrijkste bronnen van de HU op de bibliotheeksite www.bibliotheek.hu.nl.